Ik ben de kleut kwijt, hoe kan dat nou? Ik ben de kleut kwijt, waar is die nou? Ik ben de kleut kwijt en zoek mijn lam. Is er dan niemand die mij eens helpen kan? Ik bracht aan onze winkel vanmorgen een bezoek en kocht er een paar dingen, wat koffie, kaas en koek. Maar plotseling begreep ik, er is met mij iets mis. Ik dacht en ik vernam toen tot mijn omstaltenis. Ik ben de kleut kwijt, hoe kan dat nou? Ik ben de kleut kwijt, waar is die nou? Ik ben de kleut kwijt en zoek mijn lam. Is er dan niemand die mij eens helpen kan? Ik keek laatst televisie, journaal en weerbericht. Toen zat het hele zaakje daar plotseling zonder licht. De nieuwslezer geschrokken, zij niet begrijpen toen. Terwijl hij in het rond keek, hoe kon je dat nou doen? Ik ben de kleut kwijt, hoe kan dat nou? Ik ben de kleut kwijt, waar is die nou? Ik ben de kleut kwijt en zoek mijn lam. Is er dan niemand die mij eens helpen kan? Ik was vandaag weer bezig met een klusje in de schuur. Hoefde echt niet lang te duren, tak in een halve uur. Maar net op dat moment dat ik het weer monteren zou, werd ik heel zenuwachtig en zei tegen mijn vrouw: ik ben de kleut kwijt, hoe kan dat nou? Ik ben de kleut kwijt, waar is die nou? Ik ben de kleut kwijt en zoek mijn lam. Is er dan niemand die mij eens helpen kan? Ik ben de kleut kwijt, hoe kan dat nou? Ik ben de kleut kwijt, waar is die nou? Ik ben de kleut kwijt en zoek mijn lam. Is er dan niemand die mij eens helpen kan? Is er dan niemand die mij eens helpen kan?